Op de plaats van deze parel heb ik altijd het idee dat ik op heilige grond sta. Ja, misschien ben ik wat te sentimenteel, maar kan ik dat beter vragen aan Rolf Vonk van de Heemkundekring in Veghel? Want misschien heb jij daar een andere mening over, Rolf. Ja, nou ja, Hans, als je het zou willen vergelijken met voetbal, hè, met de middenstip, heilige grond, dan is dit absoluut de middenstip van het katholieke leven in Veghel. En een parel, dat ga ik je vertellen. Toen Bernardinus van Miert in 1840 pastoor werd van de Lambertusparochie in Veghel, liet hij dit prachtige klokgevelhuis bouwen. En de kerk stond toentertijd nog op de plek van het oude raadhuis, maar van Miert had een idee. Hij wilde op de locatie van de oude schuurkerk een prachtige droom verwezenlijken. Een nieuwe kerk, bijna een kathedraal voor Veghel. Als je hier naar deze prachtige toren kijkt, kun je je dan voorstellen dat architect Pierre Cuypers in 1864 een moment van volmaakt geluk beleefde toen de stijgers werden weggehaald na een bouw die ongeveer 8 jaar duurde. Pierre Cuypers heeft zich voor de bouw van de kerk laten inspireren door de Franse gotiek en met name de kathedraal van Chartres. Als je kijkt naar dit gebouw zie je een heleboel kenmerken van die gotiek terug. De rozenvensters, de spitsbogen, de waterspuwers op de toren en natuurlijk de rijke versiering met beelden. Als je naar de toren kijkt, dan vallen een aantal dingen op. Direct onder het roosvenster staat heel centraal Sint Lambertus, de beschermheilige van Veghel en ook de heilige waar de kerk naar vernoemd is. Direct onder Sint Lambertus, Jezus met de 12 apostelen. En midden tussen de twee grote toegangsdeuren zien we de heilige maagd Maria met baby Jezus. Links en rechts van de toegang staan de beelden van Mozes en Aaron. En het verhaal gaat dat zij daar speciaal zijn neergezet om de Joodse gemeenschap die recht tegenover de kerk en synagoge had, tegemoet te komen. De waterspuwers, er zitten er verschillende op de toren, zijn onder andere door de Veghelse buurtschappen geschonken bij de bouw van de kerk. En in de kerk en rond de kerk is nog veel meer symboliek te vinden, zoals de tekens van Alpha en Omega en het straatwerk. Maar ook als je naar de zijbeuken kijkt, de verkleuringen van ornamenten die hier ooit aan de zijgevels tegenaan gezeten hebben. Arcaturen werden ze genoemd. Prachtige afbeeldingen met de mysteries van de rozenkrans. En ze zijn in de jaren 60 verwijderd, helaas. Als jij hier voor me kijkt, dan zie je in het plaveisel ook iets wat typisch is voor de middeleeuwse gotiek. Het is een labyrint. Geen doolhof, maar een labyrint. Dus het is niet zo dat je hierin verdwaalt, maar het labyrint wijst je juist de weg. De goede weg. Neem ons dan maar mee naar binnen. Ook daar zal van alles te zien zijn, denk ik. Als je binnen in deze kerk staat, dan kun je goed zien dat het een kruiskerk is. Dus een plattegrond in een kruisvorm. Hier in het midden hebben we een grote middenbeuk met twee zijbeuken en in het midden ook nog twee dwarsbeuken. De kerk heeft een fantastisch gewelfd plafond en is best uniek, want Pierre Cuypers wilde ontzettend graag de kruisribgewelven van de middeleeuwen opnieuw terugbrengen. Hij moest daarvoor experimenteren, want die techniek was verloren gegaan. Die experimenten hebben in Veghel plaatsgevonden en zoals je ziet, het is hem gelukt. We staan hier bij het doopvont. En niet voor niets bevindt zich dat naast de toren en de ingang van de kerk. Want voordat kinderen vroeger de kerk binnen mochten, moesten ze worden gedoopt. En nu hangt er een gordijntje voor, maar vroeger zat daar, of zit er nog steeds, een deurtje waar de kinderen door naar binnen werden gebracht. Opvallend in de zijbeuken zijn de prachtige
gebrandschilderde ramen. Ze komen uit het atelier van Stalens en Jansen in Antwerpen en ze zijn ongeveer in de jaren 90 van de 19e eeuw geplaatst. En deze ramen laten de geheimen van de Rozenkrans zien. Bij elke kerk hoort een begraafplaats. Daarover valt in Veghel ook het een en ander te vertellen. Minstens zo monumentaal als de kerk is het achter de kerk gelegen kerkhof. En hier, langs dit middenpad, liggen ze allemaal begraven. Familie Sasse van IJsselt, Van Eert, Rad, Vulker, de notabelen van Veghel liggen hier in prachtige praalgraven. Op deze plek staan de allerbelangrijkste graven. Smits, Schei, eigenlijk niet voor niks. Want nu is hier een grasstukje waar de laatste eer wordt bewezen bij mensen die ter aarde besteld worden. Maar vroeger was dit de plek waar de kerkhofkapel stond. En in de kerkhofkapel werden de pastoors van Veghel begraven. De kapel is helaas in de jaren 60 afgebroken wegens bouwvalligheid. Eigenlijk een beetje hetzelfde verhaal als net in de kerk. De dingen die het onderhoud te duur werden, verdwenen. En hier achter op het kerkhof komen we bij de Louteringsberg. Een aarden heuvel met daarin een nis waarin het vagevuur staat afgebeeld. En in het vagevuur de zielen die wachten op het laatste oordeel. Achter de Lambertuskerk vinden we de Congregatiekapel uit 1890. Ook deze kapel is ontworpen door architect Kuipers. En ze was in gebruik als gebedsruimte voor de congregaties van de Heilige Familie en de Maria-congregatie. En zoals je ziet is er veel veranderd aan het pand. Het ziet er op dit moment erg slecht uit qua onderhoud. Staat ook leeg nadat het moskee is geweest tot voor kort. Maar de nissen bijvoorbeeld, waar vroeger beelden stonden, zijn nu leeg. Wat je nog ziet in de spitsbogen zijn kleine tegeltjes met daarop bijvoorbeeld als detail de Franse lelie. Direct achter de kerk ligt een uitzonderlijk grote pastorie. Want bij zo'n prachtige parochie met zo'n joekel van een kerk hoort natuurlijk ook een pastorie in stijl. Hier woonde een pastoor en verschillende kapelaans en het is een pand dat dateert uit 1903. Het ontwerp voor het pand werd gemaakt door Kuipers en Stuit. En wat wel heel opvallend is, aan de zijkant van het gebouw zie je een nis. En daar heeft een beeld gestaan wat waarschijnlijk afkomstig is geweest van de oude pastorie. De pastorie die destijds tegelijkertijd met de kerk ontworpen is. En waar Pierre Kuipers in de kelder heeft geoefend met het maken van kruisgewelven. Direct tegenover de kerk ligt de neogotische synagoge. Heel bijzonder dat dit pandje er zo weer uitziet, want direct na de oorlog is het compleet verbouwd, omdat er 16 Joodse inwoners van Veghel destijds vermoord zijn in Auschwitz en Sobibor. Dus de Joodse gemeenschap was eigenlijk te klein om te blijven voortbestaan. In 2001 is het gerestaureerd. En waar zie je nog steeds aan dat het een synagoge is? Onder andere aan de steen boven de schijndeur. Daar staat een tekst. Dit is de poort naar de eeuwige. En de rechtvaardigen mogen hier doorheen. Verschillende gebouwen in de Deken van Miertstraat hadden een relatie met de kerk. Waaronder het kostershuis van koster Jan van Liemt uit 1865. En dit dubbele herenhuis dat in 1877 door deken Klerks gebouwd werd. Eén van de panden werd bewoond door mevrouw van Liemt. En zij was een groot weldoenster voor de kerk. Ze liet een groot deel van haar nalatenschap na aan de bouw van de kerkhofkapel. En hier, in de zijgevel van de oude kosterswoning, het beeld van Sint Agnes. Ze is er pas onlangs geplaatst en eigenlijk hoort ze hier helemaal niet thuis. Want dit beeld stond oorspronkelijk één deur verderop. En dan heb jij het over de heilige Agnes die voor het onderwijs zorgde? Jazeker, want de heilige Agnes was de patroonheilige van de school die hier stond. En dat heeft natuurlijk weer
alles te maken met de zusters die hier tegenover ons wonen. Juist. En laten we daar eens een kijkje gaan nemen voor de volgende keer. Dat wordt dan onze volgende parel. We lopen er alvast naartoe.